Een van de politiek-maatschappelijke stromingen die in tijdvak 8 opkomt is het liberalisme. En in deze video gaan we eens kijken naar waar het liberalisme vandaan komt en naar wat de belangrijkste uitgangspunten van de liberalen zijn. Eerst naar waar het liberalisme vandaan komt en daarvoor gaan we terug naar tijdvak 7, de tijd van de verlichting en van de democratische revoluties. We hebben het daarbij gehad over verlichte denkers zoals John Locke en Adam Smith. John Locke, dat was bijvoorbeeld die denker die zei dat ieder mens bepaalde natuurlijke rechten had die beschermd en gegarandeerd moesten worden door de overheid. En Adam Smith, dat was die verlichte denker die pleitte voor vrijhandel en voor een vrije economie. Als iedereen maar gewoon vrij werd gelaten om zo hard mogelijk voor zichzelf en voor zijn familie te werken, dan zou dat uiteindelijk ook het beste zijn voor de hele economie, zei Adam Smith. Nou, en die ideeën van die verlichte denkers, er zijn er nog wel meer, die vormen uiteindelijk ook de basis voor de democratische revoluties. Zoals bijvoorbeeld de Amerikaanse onafhankelijkheidsstrijd en de Franse revolutie. En hier zien wij de Amerikaanse onafhankelijkheidsverklaring uit 1776 en de Franse verklaring voor de rechten van de mens en burger uit 1789. En beide documenten staan vol verlichte ideeën. En die ideeën van die verlichting en die ideeën die je dus ook in deze documenten ziet, die vormen eigenlijk de basis voor het liberale denken. Vrijheid staat erbij voorop. Oké, wat zijn precies de belangrijkste uitgangspunten van het liberalisme? Nou, ik zei al, vrijheid staat voorop. En als we naar het woord liberalisme gaan kijken, dan zit daar liber in, Latijn voor vrij. En het uitgangspunt voor iedere liberaal is dan ook vrijheid van het individu, oftewel individuele vrijheid. De overtuiging van een echte liberaal is dat iedereen zo vrij mogelijk moet zijn, zodat hij zichzelf zoveel mogelijk kan ontplooien, kan ontwikkelen. Wij mensen hebben allemaal een eigen verantwoordelijkheid, we hebben allemaal eigen kwaliteiten en daar moeten wij zelf zo hard mogelijk voor werken. En een overheid die moet ervoor zorgen dat die kwaliteiten van iedereen tot zijn recht komen. En de economie, daar moeten mensen dus ook zoveel mogelijk vrij worden gelaten om hun eigen ding te doen. En mensen moeten dus ook vrij zijn om hun eigen gedachten te hebben, hun eigen meningen te hebben. En het liberalisme heeft dan ook een heel duidelijke visie op de politiek, op de economie en ook op de cultuur. Op politiek gebied vinden liberalen het heel belangrijk dat er een grondwet is. En dan komen we weer terug bij John Locke. Daarin wordt de macht van de koning beperkt. Want als een koning te veel macht heeft, dan tast hij daarmee de vrijheid van de individu aan. Dan kan de koning gaan bepalen wat ieder individu moet doen. En in die grondwet moeten dan dus ook die burgerrechten, die natuurlijke rechten van John Locke, gegarandeerd worden. Als die rechten gegarandeerd worden, bijvoorbeeld het recht op vrijheid van meningsuiting, dat is iets wat in de grondwet staat, dan is iedereen dus zo vrij om te doen wat hij wil, of beter gezegd, te doen wat hij kan. Dan kan hij zich zoveel mogelijk ontwikkelen. Daarnaast vinden liberalen het heel belangrijk dat er gelijkheid is voor de wet. Pas als er gelijkheid is voor de wet, dan heeft iedereen gelijke kansen om zichzelf te ontwikkelen. En een volksvertegenwoordiging, die moet ervoor zorgen dat die koning en de regering niet te veel macht krijgen, die macht niet gaan misbruiken. Op economisch gebied zien we ideeën van Adam Smith heel duidelijk terugkomen. Liberalen zijn voor particulier bezit in de economie. Zij willen dat bedrijven in handen zijn van individuen, niet van de overheid. Want, de overtuiging van Smith weer, die individuen die zijn erop gericht om voor hun bedrijf zo goed mogelijk te doen. Daarom moet er ook vrijhandel zijn. Er moeten niet te veel economische beperkingen zijn in een land en voor de handel tussen landen. Dat belemmert uiteindelijk alleen maar de economie. Kortom zeggen liberalen, de overheid moet zich gewoon zo min mogelijk bemoeien met de economie. Laat de mensen het zelf maar uitzoeken. Laat ze maar zelf uitvinden wat het beste is. Dat is uiteindelijk ook goed voor het geheel. Nou, op cultureel gebied zijn de liberalen dus voor vrijheid van denken. Zij vinden erom dat er geen censuur mag zijn. Ieder idee zou in principe geuit mogen worden. En ze hebben dan ook een afkeer van godsdienstfanatisme. Zij zijn voor tolerantie. Nou, hier even kort de ideeën van het liberalisme op een rijtje. Ik ben er echt in reuze stappen doorheen gegaan. Het liberalisme is de eerste politiek-maatschappelijke stroming die opkomt in de 19e eeuw. En gedurende de 19e, de 20e en ook de 21e eeuw is het een van de bepalende stromingen in de westerse politiek.